Dag, we zijn Anissa en Deva. Vandaag doen we een presentatie over voorkom COVID en help de pandemie te beëindigen. Vanaf 2020 was de wereld geschokt door de ontdekking van een nieuwe ziekte die zijn oorsprong vond in Wuhan, China. En ze begon te verspreiden naar omringende landen. De verspreiding van het coronavirus, of wat COVID-19 wordt genoemd, groeit snel en heeft de Wereldgezondheidsorganisatie, of WHO, een oproep gedaan aan Aziatische landen, waaronder Indonesië, om altijd waakzaam te zijn. In veel gevallen veroorzaakt COVID-19 slechts milde luchtweginfecties, zoals griep. Dit virus kan echter ook ernstige luchtweginfecties veroorzaken, zoals longinfecties of pneumonie. Deze ziekte heeft geleid tot het dodental, terwijl tientallen anderen die besmet zijn nog steeds onder toezicht en op de intensive care staan. COVID-19 treft iedereen, ongeacht leeftijd. Alleen al in Indonesië waren er vanaf november 2021 meer dan 4 miljoen gevallen van COVID-19 en stierven 144.000 mensen. Hoewel het aantal sterfgevallen als gevolg van COVID-19 hoog is, blijft het herstelpercentage van COVID-19 ook groeien. Volgens de laatste gegevens bedraagt het aantal overlevenden of mensen die besmet zijn geraakt met het coronavirus en daarna hersteld zijn meer dan 4 miljoen personen. WHO dringt er bij het publiek op aan om deze ziekte niet licht op te vatten en altijd preventieve maatregelen te nemen. Bij deze gelegenheid zullen we informatie verstrekken over hoe we de overdracht van COVID kunnen voorkomen, zodat deze pandemie snel zal eindigen. Er zijn veel dingen die u kunt doen om de overdracht van COVID-19 te voorkomen, waaronder het dragen van masker, handen wassen, fysieke afstand en zelfisolatie, het handhaven van de lichaamsweerstand en vaccinatie. In deze presentatie zullen we de uitleg verder beschrijven. Masker dragen. Over het algemeen zijn er 2 soorten maskers die kunnen worden gebruikt om de overdracht van COVID-19 te voorkomen, namelijk chirurgische maskers en N95 maskers. De juiste manier om een chirurgisch masker te dragen is dat de gekleurde kant van het masker naar buiten wijst, terwijl de witte binnenkant naar het gezicht is gericht en de kin, neus en mond bedekt. De witte zijde is gemaakt van een materiaal dat veel kan opnemen en ziektekiemen uit de lucht kan filteren. Hoewel het niet volledig effectief is, kan het gebruik van dit masker het risico op verspreiding van infectieziekten, waaronder infectie met het coronavirus, toch verminderen. Het gebruik van maskers wordt aanbevolen voor mensen die ziek zijn om de verspreiding van virussen en ziektekiemen te voorkomen. Bij het verwijderen van het masker van het gezicht, zowel chirurgisch masker als N95 maskers, vermijd het aanraken van de voorkant van het masker, omdat dat deel vol zit met aangehechte ziektekiemen. Was na het verwijderen van het masker uw handen met zeep of handdesinfecterenmiddel, zodat uw handen vrij zijn van aangehechte ziektekiemen. Dankjewel Anissa voor de presentatie. Nu ga ik verder met de presentatie. Was je handen regelmatig met stromend water en zeep minimaal 20 seconden. Zorg ervoor dat alle delen van je handen grondig worden gewassen, ook tussen uw vingers en nagels. Daarna droog je handen. Als je het huis uit bent en het moeilijk is om zeep en water te vinden, kan je je handen reinigen met handreinigingsmiddel. Gebruik handreinigingsmiddel met een alcoholpercentage van minimaal 60% om effectiever te zijn in het
uitroeien van ziektekimen. De volgende is implementeer fysieke afstand en zelfisolatie. Fysieke afstand is een van de belangrijke stappen om de verspreiding van COVID-19 te doorbreken. Dit kan door het huis niet uit te gaan, behalve voor dringende behoeften. Fysieke afstand wordt ook uitgevoerd door minimaal 1 meter afstand te houden van andere mensen, vooral bij activiteiten op openbare plaatsen of drukte. Tijdens fysieke afstand moet je ook contact vermijden met mensen die ziek zijn, vermoed worden besmet te zijn met het coronavirus of positief getest zijn op COVID-19. Als je milde COVID-19-symptomen heeft, in de afgelopen 14 dagen heeft gereisd of gewoond in een gebied dat is getroffen door het coronavirus, of in contact bent geweest met iemand die positief is getest op COVID-19, wordt je geadviseerd om zelf te isoleren. Daarnaast wordt zelfisolatie ook aanbevolen voor mensen met een hoog risico om besmet te raken met COVID-19, zoals ouderen of mensen met andere ziekten, zoals hypertensie, diabetes of een zwak immuunsysteem. Daarna uithoudingsvermogen behouden. Een sterk immuunsysteem kan het ontstaan van verschillende ziekten voorkomen, waaronder het voorkomen van de overdracht van COVID-19. Om het uithoudingsvermogen op peil te houden en te vergroten, wordt geadviseerd om gezonde voedingsmiddelen te eten, zoals groenten en fruit, en voedingsmiddelen die eetwitten bevatten. Regelmatige lichaamsbeweging, voldoende slaap, niet roken en geen alcohol drinken kunnen ook de weerstand van het lichaam verhogen om de overdracht van COVID-19 te voorkomen. En de laatste is vaccinatie. Vaccineren is een van de effectieve manieren om COVID-19 te voorkomen. Vaccinatie is het proces waarbij vaccins in het lichaam worden toegediend. Wanneer een persoon een vaccin tegen een ziekte heeft gekregen, kan zijn lichaam snel antilichamen vormen om de kiem of het virus te bestrijden dat de ziekte veroorzaakt wanneer hij eraan wordt blootgesteld. Daarom is vaccinatie belangrijk als een vorm van zelfbescherming tegen ziekten, vooral tijdens de COVID-19-pandemie. Het is aangetoond dat het COVID-19-vaccin het risico op besmetting met het virus vermindert. Als je al een vaccinatieschema voor COVID-19 heeft, kan je zich het beste volgens het schema laten vaccineren. Niet alleen om jezelf te beschermen, maar ook je omgeving. COVID-19 zal niet verdwijnen, maar je kunt het voorkomen door de dingen te doen die we hebben genoemd. Door deze dingen te doen, zal de COVID-19 in Indonesië hopelijk snel afnemen. Zorg altijd voor uw gezondheid en volg de gezondheidsprotocollen. Wij hopen dat deze informatie nuttig is. Bedankt.